bij deze nieuwe video. Vandaag gaan we het weer hebben over kleding, want ik heb een Zara shoplog voor jullie. Ik heb afgelopen week 2 dagen gewinkeld bij de Zara en ik heb een heleboel kledingstukken gehaald. En ik dacht, dit is echt meer dan genoeg voor een hele YouTube video, dus ik ga er gewoon een hele video over maken. Ik heb een aantal kledingstukken al laten zien op mijn Instagram verhaal, alleen het meeste heb ik nog niet laten zien. Dus misschien dat een paar dingen je bekend kunnen komen als je me ook volgt op Instagram. Ik was echt weer toe aan een nieuwe kleding. Ik ben bijna 20 kilo afgevallen, dus ik moest bijna al mijn kleding wegdoen, want alles was te groot. Al gebruik ik dit smoesje nou echt al te lang. Ik heb al superveel kleding gehaald, alles is al vervangen, maar ik blijf dit smoesje gebruiken om gewoon meer nieuwe kleding te halen. Het is ook herfst, het is winter, dus ja, we moeten weer een beetje wat warme kledingstukken hebben. Al moet ik zeggen dat wat ik heb gekocht niet per se gericht is op de kou of zo. Het zijn gewoon een aantal leuke kledingstukken die mij gewoon heel leuk leken. En ik ga ook alles aandoen voor jullie. Al mijn shoplogs zijn altijd try-on shoplogs, want ik vind het belangrijk dat je het ook kunt zien op een lichaam. Als ik één ding haat, is het shoplogs waarin mensen het niet aandoen. Daar heb ik niks aan. Als je dit soort video's leuk vindt, laat het me dan even beneden weten in de reacties, want dan zal ik er zeker mee maken. Maar goed, de intro is weer lang genoeg. Laten we gewoon snel beginnen met de video. Vergeet niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. Oké, ik heb hier alles gepropt in deze mini-tas. Ik had er 2, maar eentje heb ik er al weggepleurd. Dus ik heb nou alles gewoon hierin gepropt. De lipstick die ik op heb is van Ofra. Ofra Matte Liquid Lipstick in de kleur Charmed. Een hele mooie, beetje donkere roze nude kleur. I love it. Ik ga beginnen met een van mijn fave kledingstukken en dat is deze geweldige leren broek. Ik hou van leren broeken. Ik had er altijd eentje, die werd te groot, dus nu heb ik weer een andere gehaald. Ik heb hem gehaald in maat L en hij was slechts 20 euro. Super, super goedkoop. Hij is zo high-waist. Ik draag mijn broeken altijd high-waist. Hij is helemaal strak tot aan beneden en dan hier beneden heb je een rits. Ik maak die rits altijd gewoon dicht, maar je kunt hem ook open doen. Kijk, nou is hij hieronder open. Bij allebei de benen heb je dit, maar ik draag hem gewoon dicht. En dit is echt een super, super fijne broek. Vooral voor de meiden met wat heupen en een beetje een zandlopen figuur. Voor jullie is dit echt een hele fijne broek. Ook omdat hij gewoon goed high-waist is en hij plet niet je hele kont en heupen. En dat vind ik echt geweldig. Ik zal ook van alles even het productnummer laten zien, mocht je hem willen halen online. Oké, jongens, dit is dan de broek. Let niet op mijn sokjes. Deze broek is zo ontzettend fijn. Let ook niet op de troep achter mij alsjeblieft. Dankjewel. Hij zit echt lekker hoog. Hij zit super fijn. Onderin is dus die rits. Even kijken hier. Maar ik heb hem dus dicht. Dit is dan de achterkant ook heel erg mooi. I love it. Ik vind het echt een super super fijne broek. Je kunt hem ook met heel veel matchen. Ik heb hem nou met zwarte bodysuit gematcht. I love it. Echt een fantastische broek. Vooral voor die lage prijs van 20 euro. Oh my god. Dan heb ik hier een zwarte kooltrui. Dit is een bodysuit. Dat vind ik heel erg fijn. Ik heb hem in maat M. Ik heb hem al 1 keer aangedaan. Dus ik heb het kaartje eraf gehaald. Maar ik heb wel een foto. Ik breng die even in beeld van het kaartje. Mocht je hem willen halen. Deze bodysuit kooltrui is zo ontzettend fijn. Hij is een beetje dun. Maar nog wel gewoon warm. Hij zit echt geweldig. I love it. Ik ben hier zo blij mee. Het is gewoon een basic bodysuit, maar heel erg fijn voor in de herfst en de winter. Ik hou altijd van kooltruien. Zoals je kunt zien heb ik er nou ook eentje aan. Deze is toevallig ook van de Zara, maar deze heb ik al een jaar of zo. Deze zit zo ontzettend fijn. Als ze andere kleuren hebben, dan ga ik die zeker ook halen. Because I love it. En ook gematcht met die broek van net. Echt amazing. I love it. Oké, jongens. Dit is dan de zwarte kooltrui bodysuit. Hij zit helemaal zo hoog. Hij zit helemaal strak. Ik heb hem dus aan met die leren broek. I love it. Ik vind deze bodysuit zo ontzettend fijn. Achter is hij gewoon helemaal dicht. I love it. Hij zit heel mooi om mijn figuur heen. Hij maakt me gewoon goed slank. Echt een hele fijne bodysuit. I love it. Dan heb ik hier een zwarte crop top. Dit is niet echt iets heel spectaculairs. Ik heb hem in maat M en hij was slechts 10 euro. Super goedkoop. En ik dacht, deze is misschien wel leuk met een hoge broek of een hoge rok. Hij kan zo hiervoor dicht, omhoog en omlaag. Dus je kunt hem zo, ja, bedekt als je wilt maken. Kijk, voor is hij zo geroest. Kunnen we het zien? Ik hoop dat je het kunt zien. En ja, ik vond dit wel gewoon leuk. Het is niet heel duur, slechts 10 euro. Dus ik dacht, ja, ik haal hem gewoon. Hier is dan deze top. Echt een super, super leuke top. Hij zit gewoon goed. Ik heb de knoop gewoon gelaten voor hoe die is. Maar je kunt hem ook meer zo maken of juist iets langer. Achter is hij ook gewoon helemaal dicht. Ik vind dit echt een leuke top. Ook heel leuk met een hoge jeans en misschien een blazer of een jekje. Het is gewoon een hele handige top voor echt heel veel verschillende looks. Ook gewoon lekker goedkoop. Hij is ook gewoon lang bij de mouwen. En hij is ook gewoon lekker warm. Of ja, warm. Hij is wel, het is wel een crop top, maar de stof is wel lekker warm met deze lange mouwen en zo.
I love it. Hele leuke topje. Dan heb ik hier een rok. Je zult misschien denken, Sarah, het is herfst, winter, waarom haal je een rok? Het is ook gewoon heel leuk met een panty en een kooltrui. Misschien ook met wat ik nou aan heb of met die zwarte kooltrui van net. Dit is gewoon een mini rok van Leer. Ik vind hem echt heel erg fijn. Ik heb hem in maat M en hij past perfect. Hij is slechts 20 euro. Hij gaat zo hier voor dicht met een rits en een knoop. En ik vind echt dat hij mooi zit. Hij is wel super, super kort. Ik had hem misschien wel ietsje langer gewild, want bukken gaat niet meer worden als ik dit aan heb, maar ik vind hem gewoon heel leuk. Het is gewoon een hele fijne rok die je gewoon met van alles kunt matchen. Met een crop top kun je het ook matchen als je dat wilt. Een bodysuit met van alles. Dus ja, gewoon een hele leuke basic leren rok die gewoon iedereen moet hebben in ja, zijn collectie. Dit is ook echt een cute rokje. Kijk mijn sokken jongens weer, oh my god. Hij is wel een beetje groot. Ik heb maat M. Ik had denk ik beter maat S kunnen doen. Je hebt ook zo twee van die zakken. Vind ik ook heel leuk. Heel handig voor in de winter om van alles in te doen en zo. Kijk, hier is de andere zak. Alleen is hij helaas wel een klein beetje groot. Maar ja, whatever. Zo is hij dan van achteren best wel kort. Maar met een panty toch wel gewoon heel erg leuk. Ik vind het echt een cute rokje. Alleen had hij gewoon echt iets strakker moeten zijn. Kijk, wacht. Kijk, zo had hij moeten zijn. En nou is hij gewoon zo open. Maar ja, whatever. Ik denk dat als ik maat S pak, hij misschien hier weer te strak gaat zijn bij de heupen. Dus ja, dat is wel een beetje een bekend zandloperfiguurprobleempje. Maar goed, ik vind het wel echt een hele leuke rok. Oké, next up. Het enige van vandaag wat niet zwart is. Echt bijna alles is zwart. Ik hou van zwart en nude kleuren. Bruin en nude. Dus dit vind ik echt een prachtige kleur. Dit is gewoon zo'n crop topje-achtig. Met ook zo van die... Ja, hoe heet het? Ik weet niet hoe dit heet. Het is zo geroosterd of zo. En je kunt hem zo hoog strak maken of niet strak bij alle beide kanten. Het materiaal is zo van een stretchy badpakachtig materiaal. Ik weet niet hoe het heet. Ik heb hem ook in maat M en hij was slechts 16 euro. Super goedkoop. Ik vind hem heel erg mooi. Ik moet wel zeggen dat hij niet heel veel doet voor mijn figuur. Hij maakt mijn figuur niet per se mooi of zo. Dat vind ik wel jammer. Maar ik vind gewoon de top heel leuk. Hiervoor is hij zo vierkant. Dus hij gaat zo in een soort van vierkantje. Zo open hiervoor. En dat vind ik heel erg leuk. En ja, voor die lage prijs had ik ook weer iets van, ja, ik vind de kleuren heel mooi. Ik vind het gewoon mooi hoe die eruit ziet. En I love it. Dit is dan de leuke bruine top. Ik vind het echt heel leuk. Ik vind het ook hier leuk dat het zo loopt in een soort van blokje, vierkantje. Het materiaal vind ik ook heel fijn. Hij is wel echt heel strak. Ik heb van de rui altijd met M of S. Maar bij mijn boobs is hij wel heel strak. Maar ja, ik heb wel cup E. Maar ja, whatever. Ik heb hem zo dicht gemaakt. Hij zit in principe gewoon wel mooi. Ik vind alleen dat hij een beetje raar zit of zo. Ik weet niet. Ik vind het zo net of, maar... Ja, ik vind het wel leuk. Ik vind het niet slecht genoeg om het terug te brengen. Dat badpakmateriaal is ook echt heel fijn. En ik vind de kleur echt fantastisch. Dan heb ik hier een slot van aparte zwarte legging. Deze is ook zo van het badpakmateriaal. Net als die bruine top van net. Deze heb ik in maat L en was slechts 13 euro. Deze maakt je figuur echt mooi slank. Door de band hier maakt hij je waist helemaal zo snatched. Hij is helemaal zo strak tot onder. Je had ook een andere variant. En die had zo hieronder zo een... Een soort van haakje, een soort van lusje. En die moet dan zo onder je voet door. Maar die heb ik niet genomen. Ik heb gewoon de normale genomen. Hij schijnt niet door. Ik vind hem heel erg fijn. Hij past ook gewoon goed. I like it. Ik vind het echt een hele fijne zwarte legging. En deze raad ik ook echt zeker aan. Oké, nou dit is dan de legging. Ik vind hem echt heel erg fijn. Helemaal strak tot aan beneden. I love it. Ook hier is hij gewoon mooi, goed strak. Hij zit gewoon helemaal goed. Ook plet hij mijn heupen niet, zoals je kunt zien. En hij schijnt niet door. Kijk, echt amazing. Ik vind deze echt heel erg fijn. Ik vind die badpakstof heel fijn als een broek. Ook is dit denk ik ook fijn om in te sporten of zo. Next up is weer een zwarte bodysuit. Maar dit is wel een aparte bodysuit, want hij heeft maar één mouw. Wacht even, hoe ga ik dit vasthouden? Oh zo. Kijk, dit is een bodysuit, ook weer dat badpak stretchy materiaal. Maar het heeft één mouw wel en één mouw niet. Dat vond ik wel apart. Ik hou altijd wel van aparte dingen. En dit is dus zeker apart, dus ik vond hem leuk. Het is gewoon een hele bodysuit, beetje badpakje. Mijn lipstick is net hier tegenaan gekomen. Ik heb hem weer in maat M en hij is 15,95 euro, oftewel 16 euro. En dit vond ik wel een heel ja, apart concept. Op zich zijn truien met één mouw en één mouw niet heel raar. Maar ik vind het heel apart
hoe die zo open is, zo van achter ook of zo. Ik weet niet, ik heb hem ook nog niet aangehad. Dus ik ben heel benieuwd hoe die gaat staan. Maar ik denk dat ik hem gewoon wel mooi ga vinden. Dus ja, dit was een hele aparte bodysuit die mij echt wel aantrok. Oké, nou dit is dan de bodysuit. Zoals je kunt zien heb je één mouw met zo dit zo bij de handen. Hier is het gewoon helemaal dicht en hier is het gewoon helemaal open. Ik vind hem leuk. Hij is wel heel strak. Dat moet je wel weten. Als je dat niet wilt, moet je een maatje groter pakken. Maar ik moet wel zeggen dat zo'n model echt wel gewoon strak hoort te zitten. Ik vind hem heel fijn. Achter is hij zo open. Dat moet je ook weten. Maar hij valt wel over je BH heen. Dus je kunt een strapless BH eronder aandoen. Ik heb nu een normale BH aan. Maar ik heb het bandje gewoon even hierin gedaan. Dat kan ook gewoon. Ja, I like it. Het is heel apart. Maar wel heel erg leuk. Ik vind het echt wel gewoon een hele leuke bodysuit. Ik vind het ook wel mooi gewoon met de broek. En dan heb ik hier ook nog een soort van pyjama broek. Jogging broek. Gewoon handig voor in huis. Gewoon helemaal zwart. Ook weer super goedkoop. Ik heb weer maat L. 16 euro. Al moet ik zeggen dat ik hem beter in maat M had kunnen doen. Want hij is een beetje te groot. Hij is zo high waist. Hij is helemaal lang tot onder. Alleen hij komt bij mij niet helemaal tot onder aan de enkel. Ik ben niet heel lang. En alsnog komt hij niet tot aan de enkel. Hij komt tot iets hoger dan de enkel. Dat vind ik wel jammer. Maar goed, dit vind ik gewoon heel handig voor in huis om te dragen. Als hij gewoon mooi had gezeten en gewoon tot aan de enkel zat, dan had ik hem ook buiten gedragen. Maar ik vind hem net niet mooi en goed genoeg zitten om dat te doen. Dus voor in huis, ja prima. Maar ik zou echt de volgende keer een maat M halen. Oké, hier is dan de broek. Zoals ik al zei net, je kunt zien, hij komt niet helemaal tot aan beneden. En ik ben slechts 1 meter 64. En toch komt hij niet tot helemaal beneden. Dus dat vind ik wel jammer. Hij is gewoon zo wijd. Hij is een beetje te groot voor mij. Ik had echt maat M moeten doen. Maar ik vind hem al met al gewoon wel leuk voor in huis. Om gewoon aan te doen met een oversized shirt. Gewoon lekker pyjama-achtig. Daarvoor vind ik hem wel fijn. Ook heeft hij zakken. Dat is ook fijn. Dus ja, voor in huis is hij gewoon leuk. Maar ja, voor buiten, nee. Ik vind dit echt niet kunnen. En hij is iets te groot. Ik had beter M kunnen doen. Maar whatever. En ja, dit was het dan. Dit was de hele Zara shoplog. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de video. Ik weet, een heleboel is zwart. Maar ja, ik hou gewoon heel erg van zwart. En dat is gewoon altijd de kleur waar ik naar neig. Zwart en nude kleuren. Dus een beetje huidskleur, kleuren, bruin, licht beige. En dat soort kleuren hou ik ook altijd van. Maar voor nu was het gewoon best wel veel zwart. Alles was ook best wel betaalbaar. Ik heb niks gehad wat echt super duur was. Dus dat is ook wel fijn voor jullie. Dan hoef je in ieder geval niet veel te betalen mocht je iets willen. Ik denk ook gewoon dat alles online te koop is als je gewoon zoekt op het productnummer. En zoals altijd hoop ik natuurlijk weer dat jullie hebben genoten van de video. Ik vond het weer heel leuk om te maken. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier nog 2 video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!